Ja. Je had het over Ja, corona. ja, je over de corona, ja. En in welk opzicht? Nou, gevaccineerd of niet gevaccineerd. De bekende discussie. De bekende discussie. Ja. En vertel. De niet en alle anderen niet. Ja, en wie is er wel gevaccineerd? Kijken. Hé, ja. Dat was het enigste. Ja. Die niet. Nee, Want? gewoon. Knoppige kanten toch? Ja, maar dat moest ze me goed leggen. Nou, dat moet toch goed te leggen, ja. Dat is volgen. Ik zeg altijd, moeten volgen op televisie of internet. Een beetje rondkijken van wat of wie. En dan komt er vanzelf achter dat het vaccineren dan. En, ja, over spuitveer of zoiets hadden ze al over. Of zoiets. Ja, veer komt er ook nog aan. Ja, dat komt er ook nog aan. Maar ja, als ze op vakantie is, hè, dan laat ze zich toch ook inenten tegen Nee, malaria? Ja, ja, dat zien ook wel zo'n verhaal. Ja, helemaal goed. Maar dit is malaria zo lang onderzocht allemaal. Met deze veel spuiten, veel vaccinaties. Het is eigenlijk, ja... Het heeft eigenlijk niks met spuiten te maken of met ja... Spuit 1, spuit 2, spuit 3. Ik ben er toch aanpasselijk van allemaal. En op de eerste hulp nou, wordt vooral, of op de intensive care, Ja. worden nou vooral niet gevaccineerden met corona weer Dat opgenomen? hadden we het net ook over, dat ze dat bijvoorbeeld op, weet het, niet filmen. Net als op de IC. Dat ze niet gaan filmen hoeveel mensen er liggen of egal wat. Dat is toch nooit gefilmd geworden? Jawel. Ja. Nou, sterker nog, wij hebben ik heb er zelf een programma over gemaakt, nog niet zo lang geleden. En toen hadden wij een medewerker op de intensive care zover gekregen dat die door met haar telefoon, want er mocht verder niemand bij, hè. Wij mochten door als cameraploeg ook niet bij, in verband met besmettingsgevaar, dat die door gefilmd heeft. En dan zien ze dus wat voor ellende dat door is. Ja. Corona bestaat al lang, sinds de jaren 60 is er al corona. Ik weet niet of je dat moet weten. En wie hoort dat toen dan? Ja, corona. Corona bestaat al zo lang. Van de jaren 60 af is het al bestaan. En hoor, Ja, zoek het maar op. Ja, ik dacht dat jullie wel een beetje... we zijn niet in de war met dat beer, hè? Nee. Oh. Nee, met dat beer, nee. Oh, oké. Nee. Maar dit is nee voor mij. Ja, zoek het maar op. Zoek het maar op. Zoek het maar op, zou ik zeggen. Kijk, en dit is heel op simpel. internet. We kunnen heel breed over praten. Maar mensen moeten eens een beetje rondkijken en dan zien ze wel wat er los is. Hij zit net ook te gingen zitten. Je moet niet meer gekker weer. Ze maken toch alles kapot. Alles maken ze kapot. De middenstand, alles maken ze kapot. Ja, goed. Ja, waarvoor? Nou ja, omdat... Dat er elke dag 4 tot 10 doden vallen. Waar hebben we het over? Ik ken niemand in een hele omgeving, een hele familiekring, die aan corona iemand van de corona gehad heeft of zoiets. Niemand. Raar. En heel veel mensen gesproken ook. Niemand. Is dat dan de bijzondere lucht hier in Luren? Ja, nee, ik kom niet op Luren. Ja, hoe komt Ik kom uit Zwolgen. Oh, oké. Ik Zwolgen kom ik. Zwolgen. Ja. Nou, dan prijs dich gelukkig dat ze niemand kent die de corona gehad heeft. Ja, dat ben ik ook, maar ik zeg ook niet dat het niet bestaat. Helemaal niet. En die mensen die het gehad, natuurlijk is dat helemaal shit. Maar dit is toch wel... Net als Sinterklaas en Zwarte Piet kloppen allemaal in de kanten, toch? Roetveegpiet. Ja, Roetveegpiet. Ja, is goed. Roetveegpiet. Is goed. Hey, maar ik ben toch wel even benieuwd naar die internetsite waarop zich dat gevonden heeft van dat Ja. corona al terug hier tot de jaren 60. Ja, Welke site is dat? Café Walsmet, Ravio, Jensen, allemaal, dat volg ik allemaal. En het heeft niks mee te maken om vers te zien. Nee, maar als mensen gewoon eens een beetje nadenken van wat of wie. En dan werkt natuurlijk benauwd bestempeld van, je moet gek te vinden of je gaat wat of wie. Maar dat boeit me niet, want ik zeg net, ja, mijn spuit mogen ze hebben, maar degene die mee een spuit zet, ik wil het wel doen. Maar je moet me een beperken tekenen dat ik, als ik bijwerken, bijverschijnsel krijg, 1,5 miljoen van een beur. Dus ga niet aan een dokter, ga niet hier een specialist in met dat tekent. Of wat? Maar, Ja.
Als je toch zo zeker ziet. Neem ze wel eens een paracetamolletje als ze kopje is. Ja, dat bedoel ik. Maar Ja, zelfs dat wel, paracetamol het bijwerken. Ja, ja, zo. Ja, ieder medicijn het bijwerken. Ja, maar als ik kopje heb, dan pak ik een paracetamol. Maar als ik niet ziek ben, hoef ik geen spuitje. Zo simpel is het toch? Ja. Ja, maar... Nee, Kijk, maar Hij begint over de paracetamol. ja, nee, ik vind dat wel leuk, joh. Maar, Ja. in de Eerste Wereldoorlog, hè? In de Ja. loopgravenoorlog, hè? Wat ze misschien wel, hè? Ja. Nou, dan zijn ze allemaal een gasmasker bezig. Als ze het gasmasker pas opzet, als ze het mosterdgas al in de neus had, dan wordt het te laat natuurlijk, hè? Ja, dat is weer de verf en bedshow, hè. Goedendag. Goeiedag. Is dat de man van de scooter moet repareren? Nee? Oh. Hij is John. Is Jan er nog niet? Hij komt iedere dag, maar hij is bezig. Hij is een drukke man, hij is altijd werkende. Hij is Ja. een goede man. Ja? Goeie vakman. Goede vakman en hij is een goede mens. Dus hij doet zijn best hier. Oké. Van waar bent u van de televisie? Ja, wij zijn van L1. Ja, man, elke avond kijk ik hier. En wij zagen deze meneer en die zwaaide. En ja, we hadden het net over corona. Ja, vraag ik me ook af wanneer gaat die corona überhaupt weg? We zijn allemaal 2 keer, 3 keer gevaccineerd. En toch komen nog maatregelen eind van het jaar. Hè? Nee, maandag komen weer nieuwe. Ja. Maandag komen ze Maar weer op televisie. Want ik begrijp, u bent gevaccineerd. Ja. En deze meneer niet. Afstand. Maar binnenkort komt je nergens meer binnen, hè? Ja, maar kijk, waar gaat het nou over? Dat is toch pure discriminatie? Dat is Nee, pure discriminatie. Het gaat om de volksgezondheid. Volksgezondheid. Ja, maar het is besmettelijk, die vaccin, die virus. En als we geen maatregelen nemen, dan wordt het verspreid en verspreid en op het eind komen we er niet meer onderuit. Ja, Dat daar is niet, gaan we heen. dat is niet de bedoeling. Daar gaan we heen. Nou, kijk, wat meneer zegt is ook dat zolang het virus blijft bestaan, blijft het zich ook ontwikkelen. Hè? Blijft het zich muteren en dan komt er weer een andere variant. En door hem wordt er, denk ik, ook steeds weer... Kind jij op Limburgskallen? Wat zegt u? Kind jij op Limburgskallen? Ken ik met ook Limburgskallen? Ook. Ja, kijk. Kom even wat dichterbij. Ja, Nee, maar dat is wel interessant. Want ik heb respect voor ieders mening. Ja, dat mag Maar wel. het is Ja. wel mooi soms meningen tegenover elkaar te zetten. Want als ik goed begrijp wat jij zegt, is omdat het virus zich voortdurend aan het aanpassen, muteren is, veranderen is, moesten ze ook steeds weer nieuwe maatregelen nemen. zeker weten. En op het moment dat ze dat... ik probeer even meneer zijn mening op te Ja, verkopen. zeker. Op het Maar moment dat ze... ieder zijn ding. Ieder zijn ding. Ja. Dat er veel mensen niet gevaccineerd zien, blijft dat virus natuurlijk krachtig en zich verspreiden. Ja. Ja. En dus veranderen en moet er dus steeds weer. En dan komt het er nooit vanaf. En dat is een beetje. Kijk bijvoorbeeld, nou mogen er weer geen mensen naar Amerika vliegen. Nee. Als ze niet gevaccineerd zijn. Dat vindt geen discriminatie. Ja. Maar als ze gans naar het begin gaan kijken van wie snel corona zich over de wereld verspreid heeft, dat ging vooral door vliegreizen over de ganse wereld. Door was het zo snel de wereld rond. Ja, de corona, dat is het. Maar jij noemt dat discriminatie. Ik noemde het, als ik nu als niet binnen mag. Maar is dat niet gewoon slim? Nee, dat is niks slim. Nee? Als ik als niet binnen mag, is dat discrimineren. Als ik bijvoorbeeld naar een restaurant wil gaan. Ik ben gevaccineerd en niet gevaccineerd een ander wel. En de gevaccineerde kan nou en de niet gevaccineerde ook aansteken. En elkaar ook. Leg me dat eens uit. Hoe kan dat? Leg me dat eens uit. Ja, maar dan wordt ook niet ontkend dat als ze gevaccineerd is, dat ze geen drager kan zien. Ja, maar Dat kan. ja, maar daar gaan we heen. Daar gaan we heen. Ja, maar dan is het toch makkelijker. Als ze allemaal gevaccineerd is, kan ze wel drager zien, maar dan kan ze het eventueel overbrengen. Maar als dat op een andere gevaccineerde is, dan kan dat toch geen quote, of althans minder quote. Ja, ik ben nog groot. En nee, wat er in de spuiten zit, dat... Wil ik wat zeggen? Ja. Ik denk dat de meneer de reden heeft, omdat de vaccin, het werd gezegd met level 5,
Ook de internetschalen, weet je wel. En dat die vaccin dadelijk via de satelliet mensen kunnen uitschakelen. Daar moest ik over Nederland niet bang te zijn. Kijk, als het Amerika was, geloof ik, in Amerika gebeurt alles, maar de Nederlandse staat zorgt altijd voor zijn mensen veilig en het werd geen gezeik gemaakt met de Nederlandse mensen. Daar zorgt de staat voor. Nederland kan zich vertrouwen. Nou, Ik moet nou weg, meneer. En dank u voor die... Bedankt. Fijne dag. Hij heeft veel vertrouwen. Hij heeft veel vertrouwen. Ja, Nederland kan zich altijd vertrouwen. Ja, maar ja. ja. Hij is meer van het vertrouwen, geen zin meer van het wantrouwen. Ja.